Hoe zal het zijn? Nou, dat is eigenlijk alles behalve een vrolijk liedje. Mijn vader werd ziek 5 jaar geleden. Een ongeneeslijke ziekte. En op een gegeven moment zat ik met vrienden in het café. En daar hadden we gewoon een gezellige avond. En op een gegeven moment kreeg ik een sms'je met Frank, kom even met spoed, kus papa. Dus toen dacht ik, hé, dat is raar. Want normaal belde die dan wel. En uiteindelijk naar mijn vader toe. En mijn vrienden achtergelaten in de kroeg. Ik zeg, jongens, ik ben zo terug. Ik zeg, ik ga even snel naar mijn vader, want er is iets aan de hand. En uiteindelijk vertelde hij mij dus dat hij ongeneeslijk ziek was. En de keuze heeft gemaakt om euthanasie te plegen. Dat was 3 dagen later nadat hij me dit meldde. En toen ben ik niet meer teruggegaan naar het café, naar mijn vrienden. Die heb ik allemaal opgebeld. Ik zeg, jongens, ik voel me even niet meer zo lekker. Ik zeg, ik ga naar huis. En toen ben ik niet naar huis gegaan. Toen ben ik doorgereden naar mijn studio waar ik het liedje heb geschreven, Hoe zal het zijn? Want toen dacht ik, hoe zal het zijn als over 3 dagen mijn beste vriend er niet meer is? En ja, dat was voor mij vreselijk. Een vreselijk moment om dat te moeten horen. En ik heb dus het liedje Hoe zal het zijn geschreven. Want dat was het liedje wat ik nog, ja, misschien wel het laatste liedje wat ik aan mijn vader kon laten horen. Dus ik heb het liedje gemaakt in een uur tijd. Ik ben teruggereden naar mijn vader en toen heb ik het liedje laten horen. En de clip die we daarop volgens hebben gemaakt, heb ik laten regisseren door Pasjanka Oosterhuis en Frank Zwenne. Die er echt een film van hebben gemaakt alsof mijn vader meespeelde nog in die clip. Het was niet mijn vader, het was een vriend van me die vreselijk veel op mijn vader leek. En ja, het liedje is ontstaan uit dit verdriet.